Intro, het was Vlaams en weer bij hun stuk, of een entree. Yo gasten, welkom bij een splinter nieuwe video. En ja, vandaag dat hier dus weer over met een BMW E30. Je hebt wel al gelezen, dinges. Een nieuwe uitlaat, een nieuwe Sarsbus. En in de foto heb je wel zien staan, BMW E30, Pops en Banks. Dat is dus hun pure clickbait, en als ze dat noemen, hun, voordat je er zo klein hebt in de foto. Uit een E30 Pops en Banks, dat is niet scoren. Iedereen weet dat de auto Pops en Banks, nee, ik weet het niet, dat past niet echt. Nu iets wat, er komt dus wel een nieuwe Sarsbus uit, dat is hen clickbait, dat ze zeggen. Maar eerst nog wat anders. Moet hem eerst nog een heel scoren kussen. Ik heb nog een veerputbrug toegestuurd te krijgen hier, dan gaan we dat toegestuurd krijgen. Ik heb ze moeten kopen, ik heb ze besteld en ze is vandaag toegekomen. Voor van achteren, voor van voren heb ik ook een, maar ja, de is nog niet toegekomen, dan moet ik nog een beetje op wachten. Ik ga dat ook nog steken, of proberen te steken. Ik ga vooral mijn best doen, gasten. Maar morgen is dus de grote dag. Morgen komt er een nieuwe Sarsbus op. En ja, ik ben heel benieuwd, ja, want het is een 318 IS en dat is een 16 klepper. En dat is blijkbaar heel moeilijk voor schoon lawaai uit te krijgen. Maar ja, ik heb me laten weten dat ze goed aan hun best aan doen en dat dat dik in orde komt. En ja, kijk, dat geloofd, geloofd, ja. Ja, hoor het goed. En ja, nu ga ik een keer mijn fauteuren losnemen. Maar ja, ik kan zien, maar juist tussen van mijn werk sta ik hier nu in de badkamer. En kijk, ik heb een t-shirt dan van een ander merk, voilà. Van kevertjes. Ja, maar ik ben er ook een klein beetje van zijn Volkswagen kevertjes en busjes en al. Ja, hoe iets wat. Allee, ja, ik ga mijn auto los. Nee, ik ga wel nog een keer filmen ook. En die veerputbrug ga ik zeker ook een keer doen. Mijn maat Jonathan heeft wat een E30 gehad. En dat zal hier ook wel een keer in het filmpje komen. Hallo, genoeg eens even nu tot en draai. Ja, we kunnen hier wat dat hier in de grond ligt. Dat is dus de binnenbekledingen van de E30. Van die gris, nee. Mijn roen staat hier van eerst wat nog. We gaan dat zeker niet wegdoen. Maar die hebben we nu dus een beetje heel haast origineel gezet. Goed, zwart. Nu dan E30. Kijk. We gaan dat hier een keer toegen. We zijn hier nog aan het filmen bij jou. Yes, ik weet niet veel. Ja, ik weet niet of je het kan zien, maar kijk. Ja, hou. Yes, volle gast. Moet er een tekening bij maken. Maar kijk, wacht. Ga hier een keer kijken voor mijn sleutels te zoeken, zeg. Maar hier een een kofferbak open doen. En, oh, hoppatee. Dat is open. En even ga je er zien. Kijk, zeg. Maar dat hier eens gewoon filmen, hè. Ik weet niet of dat hier goed zichtbaar is. Staat dat hier een beetje scherp. Kijk, we moeten hier natuurlijk een rommelen heel schoon stofzuigen. Maar ik zit er dus daar. Dat wil je nu natuurlijk niet goed scherp stellen. Hè. Hoe moet ik dat hier nu gaan regelen? Gasten, ik heb weer een ruzie met mijn camera. Hè. Maar goed, zwart. Het zit dan dus een veerputbrug. Maar goed, moet je nog monteren. Ik heb dus een beetje de Leeuwards-oplossingen gekozen voor het filmpje hier. Ik heb er eigenlijk hun app geleid. Nu het zwart, kan ik mijn auto kussen, kan dat monteren, kan dat allemaal op mijn gemak doen. Ik kan dat niet helemaal filmen, want het is ook een beetje, ja, als je een onnozelaar ziet, staat vreemd als een auto. Ja, iedereen weet ook hoe dat een auto moet wassen. Allee, goed, zwart, kijk, ja, dat is dus ook nog veranderd. De vorige video lagen die witte zanten erop en nu zijn dat die zwarte zanten, nee. Die sparkles, nee. Maar vind toch, dat staat hier een keer al geen kant scherp, hè. Gasten, ik ga hier een keer kijken naar mijn camera, bij dat er maar mis mee is. Maar goed, wat, dat is een probleem niet. Iedereen moet juist kijken naar het filmpje, genieten van het filmpje. Niet vergeten te liken en te abonneren naar heel die zever en net zo kluts. En ja, ook reageren van één stad. Amai, mijn woorden zijn raar. Goedemorgen, ik ben hier dus rustig overslapen. Ik ging een uur geleden appen staan in, want we moeten dan mijn facturen gaan wassen. Kijk, ja, de binnenbekleding maar al zo gisteren, maar ik ben heel kluts kwijt. Ik moet nog mijn auto wassen. Ik wil nog een filmpje hebben, want het lawaai met de originele bussen. En toen moet ik naar de garage voor die Sarsbussen. Allee, maar ga je nu een keer de cold start filmen met de originele bus. Hè. Kan ik een keer met een camera zetten. Moet dat natuurlijk ook een beetje zetten, dat ik er niet over rie. Kijk ze, en nu gaan we een cold start doen. Goed hoor. Hoppa. Voilà, zelfs. Dat was dus de cold start. Ik heb mijn buiten geparkeerd en nu ga ik hem aan de prijs wassen. Kan je nog in de straat erin en het lawaai ook worden. Allee, tot ziens. Ben je al bezig? Klopt het nu? Zeker? Kijk, ik kom hier, klopt het nu. Het is juist hier. Ah ja, het is juist. Ja, maar ga hier kijken naar het lawaai wordt, dat kan erin ben. Ja, nu voelt het natuurlijk nog allemaal mee, maar ja. Maar toch nu een keer orde, dat is gewoon voor het verschil te zien. Ja. Allee, tot en draaien.
Amai, we gasten. Zijn dat die Sarsbus eraf gehaald, maar vind dat moet nog een beetje lawaai zonder demper, maar ja, dat was machtig. Maar ja, we hadden van eerst wel een demper hebben, anders ja. Ik zoek een keer heel dag rondrijden en een probleem met de politie. Maar kijk, we staan hier nu en ja, Crazy Jonathan, een van de trampolinefilmpjes, is hier ook. En we kijken hier kocht met je. Ik heb een nieuw stuur gekocht. Ja. En met is een nieuw stuur gekocht en heel de netse kluts. Je had ook een veerpotbrug besteld en heel die bazaar. Maar ik heb daar gezien en eerst dat hun een rallycar te kopen. Maar ik kan kijken naar die rallycar. Hij goed hè. Hey, je moet dat ook hebben bekeken. Hey Jonathan, zullen we dat square in zetten, pezen? Ja, ja. We gaan dat kopen, we gaan dat kopen. We gaan een rally doen. 22,5. Cash of kaarten? 22,5 euro, dat moet lukken hè. Maar ik was hier met cash toch. Kijk hier vent. Hij mag hè. Ja en nu zijn ze dus die Sarsbus aan het lasten en aan het doen. En ja, toch hou ik kan horen dat lawaai, ik kan filmen en doen en heel net zo kluts. Ik ga voor eerst wat later een beetje kustproduct gaan. Ah ja, de auto moet ook gekust hier. Zie je wel filmen? Kijk gasten, inderdaad zien. Dat was dus juist Philippe Gilbert die gepasseerd heeft. En dan hou ik, we staan dus onder de brugge, auto in de brugge. Ah ja, ik heb goed huis hier niet van eens, kijk hier zijn. De Sarsbus zit eronder, en dat was gewoon geregeld. Er is dus een zwart sierstekje gekomen, die er niet te ver uit zit. En oh, ik vind dat eigenlijk ideaal. En ik heb al een keer aangestoken. Het is zo niet overdreven luwe. Oh, natuurlijk, ik heb hem ook gehoord zonder eindtemper. En dat was wel heel chic, maar een beetje ja, tij. En er zit een demper in en dat is, ja, dan kan ik een keer zeggen dat het goed is of slecht is. Ik ga het weer een keer toegenieten. Ik kan een keer een hangst tegen. Ja, en cupzetels, dat is niet ongemakkelijk. Wij moeten er een beetje in. Hoor je inderdaad dat gast? Ja gasten, dat was dus de moeite. Ja, dat is dus zo een goede roemke, echt lekker rallycop. Ja, moet er niet mee zijn, dat was niet op koelde motor. Ja, we gaan nog een tour gaan rijden. Philippe Gilbert, dat weet het. We gaan nog een tour gaan rijden. Ja, even als je naar macht, woem, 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 woem. Kijk gasten. En die Merks is dat. Film, ja, film. Jongens, kijk, we zitten ook in de facturen en het lawaai van binnen. Dat is ook redelijk goed. Kijk, natuurlijk nu staat de route ook, maar in de ook veel wind. En moet ik hier een beetje roepen dat je mee hoort. Maar goed, wat, dat is bizar hè. Het is zo een beestenben. Ah! Ja, het zat een beestenben gasten. Maar ja, dat is goed in je bent, zo niet te overdreven, echt perfect. Niet te overrijden. Hallo, en nu ook in het industriepark, elke passeren hè. Hallo, tot ziens. Is de Hank? Voilà, we gaan nu een keer passeren. Ja, ik ga niet zeggen stief rap, maar toch iets rapper. Dat is hier op afgesloten weg, dat is wel een professionele stuntman. Dus kan ik een keer mijn karren draaien, ik kan naar daarheen, en tot ik naar daarheen, en toen weer een keer dat het lawaai goed wordt. Want ja, even het echt machtig. Hallo, nu gaan we aanzetten. Tot ziens. En dat dan gezien wordt, aanzet met diep de baan, nee? Amai, hè. Ik heb dus een tour gereden met mijn auto, ik heb al nog een keer naar Brugge gereden, maar weer ook, ik heb een beetje rondgereden en gedaan. Een beetje genoten van de nieuwe Sarsbussen. En ik vond dat dat vrij chic is en dat dat enorm in orde gedaan is. Ja. Ik ga dat hier een keer toe, nee, de onderkant. Wacht. Ah ja. En moet er nog wat doen, als een keer reizen. Maar hier kan de kofferbak open doen, nee. Hopla. Maar hier een keer toe, nee. Kijk hier wat geregeld, hè. En hoppakee. Let wat je kan zien dat de veerpotbruggen. Die ligt hier in mijn ogen. Kijk, dat is die veerpotbrug erin stoken. En ja, ik heb dat nog niet getest, maar dat zou wel in orde zijn. Hè. Ja, ik moet ook nog de bekledingen weer steken. Maar ja, goed, zwart, dat is allemaal niet interessant voor de video. Hè. Kun ik er hier zetten. Maar hier, dit een
demper toe, nee. Oh, verdomme toch, kom je nou al moeten leggen ook voor je anderen. Kijk, ja, dat is chic, hè. Ah. Af en toe doe ik als wat hun, her een keer een paard achter. Nou iets wat, dat is hier dus het laatste van de video, genoeg gezeverd. Moeten we nog even kwartier, een heel nutse kluts. Laat zeker, ik weet wat jij ervan vindt. Ik zoek ook nog kijken voor iedere keer een zonneband hebt hangen, dat is ook vrees cool zijn. We kunnen er nog wel aan veranderen. En wij, oei, ik ben hier de plafond aan het filmen, hè. Je moet maar een keer zeggen wat dat nog allemaal kan veranderen en doen. Het moet allemaal in de rally-stijl blijven. Dat is wel een ding. Ik ga een tuningbak ervan maken. Of niet verlegen en plat heb de rond. Moet een rally-auto blijven. Maar goed, kijk wat. Tot de eerste keer. Ik hoop dat je een beetje genoten hebt van het lawaai en van de soundcheck. Ja. Hallo. Salutjes, hé.